Pilske, o Pilske. Een jaar of 17 was ik toen ik u heb leren kennen. En heel eerlijk gezegd moest ik in eerste instantie een klein beetje aan u wennen. Maar dat was toen en nou is nou. En we weten inmiddels allebei hoe godsgruwelijk veel ik van u hou. Want op alle mooie, memorabele momenten, ja, dan ben jij er altijd bij. Zonder twijfel staat gij zodra het er echt om gaat, onvoorwaardelijk aan mijn zij. En door de week zog man, dan zie ik u nog niet staan. Op die werken dagen raak ik u me geen vinger aan. En ik heb u ook al zo dikwijls bedrogen met port, rum en rode wijn. Maar ik weet, zodra ik u nodig heb, dan zul gij er altijd voor mij zijn. Want nooit, nee nooit, voelde gij uw eigen gepasseerd. Alsof er nooit niks gebeurd is, leidde gij mij ieder weekend weer in uw barmhartige armen neer. En met de carnaval, verjaardagen, festivals, drie dagen feest of weekendjes weg. Lief Pilske, ik heb het toen nog niet vaak genoeg gezegd. Maar god nonnetje, waar zou ik toch zonder jou moeten? Met jou erbij smaakt het leven gewoon net ietsje zoeter. En tuurlijk hebben me soms koppijn bezorgd, maar goed, welke vrouw doet dat niet? Nee, lief Pilske, kan mij dat verrekken. Want gij en ik met z'n twee hebben plezier voor drie. Pilske, o Pilske, met uw snoet van goud en uw haren blond. Kus mij nog eenmaal zacht en teder op mijn mond. En alle zorgen zullen als sneeuw voor de zon verdwijnen. Pilske, o Pilske, van alle bieren ben jij de mijne. Dank u wel. En dan wil ik graag als muzikale afsluiting, als ze komen, of wil jij me officieel afsluiten? Nee, ik zou zeggen, alle PSV'ers luisteren even heel goed naar de ode van Pilske. Want ook in slechte tijden zal Pilske ervoor zijn. Pilske zal altijd zal blijven bestaan.